wat ik je vertel, een verhaal over een levende cel. Het klinkt heel blij, soms als vrolijk, de celtheorie, dat is echt heel moeilijk. Cellen zijn verschillende taken. Daar zijn organismen van gemaakt. Alle dieren, planten en protisten. Hopelijk heb je nu het ritme. Zo begon het allemaal, wat een stunt. Cellen klein en dun dan een munt. Nu ook naar een microscoop en kijk, kortcellular. En kijk, veel dierer heeft een dierlijke cel. Die moet zijn hoofd kennen wel. De snavels, oren, staart en veren. Ben je klaar om meer te leren? Zo krijgt vetcel naar zijn hand. Zoals de boer op het land. Beschermt de kernmembraan. Geef je brein bevelen aan. Om de cel vind je nog een huid. Daar kun je dus in en uit. De celmembraan houdt ook de cel samen. Geef je de taak en cel hieraan. Dat is nu enthousiast voor de wetenschap. Door de cel gaat de dikke voet op pad, maar gaat de cel kan niet door. Dit is de plasma hoor. Nu iets over de ribosomen. Dan is waar proteïnen vandaan komen. Gebruiken van een elektronenmicroscoop. Geef het zien van de eiwitfabriekjes. Dan het endoplasmatisch reticulum. Dit noemen we het DR. Een buisarchitectuur die werkt zijn weg. Om dingen naar de membraan te brengen en weer weg. No donuts zonder gat. In de cel verkolen je dat. Daarin zit water en voedsel, zodat het suiker kan groeien. In de mitochondriën worden suikers omgezet in energie. Daarom zijn het de krachtcentrales van de cel. Met een beetje hulp vergeet je niet het verhaal van een levende cel.